Paramaribo groet u. Grand Brazza, straight from the heart. Puur natuur. Waar u ook bent, me love you. En make un lobo un serefi. Ik heb in de laatste video beloofd dat ik iets zou zeggen over Suriname Unite. En ik hou me aan de belofte. Kijk, Suriname Unite is in wording. Het is een idee gevormd tot een ideologie. Het is geworden een filosofie, a way of thinking and a way of doing. We have to walk the talk. We moeten doen wat wij zeggen. Suriname Unite is het mooiste dat ons in Suriname kan overkomen. En het overkomt ons alleen wanneer we er niet mee bemoeien. Dan gebeurt het van buitenuit, maar het moet van binnenuit komen. Unite from the inside. En dan stralen wij dat uit, zodat een ieder kan voelen wat het betekent om unite te zijn. Wat betekent nou unite zijn? Is een eenheid. Want als eenheid zijn we sterker. Grandma Betaki, one finger nenyam barafu. En dat zei ze toen 100 jaar geleden. En het is nog waar. One finger nenyam barafu. If you know me kwan kofu. You know me kwan spoon. A finger. De finger. No manyama barafu. Maar nu kijk nou. Suriname bestaat uit een onvoorstelbaar mooi kleurenpalet, een boeketje van grondtape cultuur, de wereld in het klein. Wij zijn er zo trots op en vaak wordt het verkondigd, alleen doe er geen reet mee. En dat is een pijnpunt, omdat juist onze rijkdom wordt weggegooid. We zijn zo gigantisch rijk. Het land is rijk. De mensen die er wonen zijn rijk. Het wordt alleen verpest door armoezaaiers die de rijkdom stelen. Want die armoezaaiers die de rijkdom stelen zijn geen mensen met verstand. Ze zijn mensen met net verstand. Mensen die u willen doen geloven dat zij het goed bedoelen. En ondertussen uw kinderen beroven, onze kinderen beroven van hun toekomst. In alle opzichten. Suriname Unite moet die grote boeketje van wereldculturen bij elkaar brengen. En we moeten stralen, want we kunnen stralen. Maar kijk, in die boeketje, die bestaat uit al die prachtige bloemen, zijn er ook bloemen die zwakker zijn. En daardoor kan je die kofu, die eenheid, die unite, kan je niet echt gelijk maken. We moeten groeien om in één keer te stralen. Daarom is het voor ons belangrijk dat we de zwakste schakel, de zwakste bloem, gaan opnemen. Krikken met vitamine van buiten en van binnen. Zodat die bloem kan staan. Te midden van al die fantastische bloemen. En weet je wat het probleem nou is? En wat de uitdaging nog is, moet ik zeggen. Die zwakste bloem is eigenlijk oer en oersterk. Maar die bloem, die weet het niet. Zie je de tragedie voor je? Je weet niet welke onvoorstelbare grote kracht je hebt.
You can move mountains. Maar je, door je gedrag en de manier waarop je bent, ben je zo kreupel. En je zoekt hulp bij zij die zelf hulp nodig hebben. Dat is wat er met ons is gebeurd. En daarom, beste vrienden, is het belangrijk dat elk van u bezig is en bezig gaat met het versterken van die Afro-Sranang bromtje. Want we willen een bromtje Jari. En het moet shinen. Mama moet shine. Dat heb je nu weer zonnebril. Like Kotfayagi. I'm shine. En het kan, want we hebben die power. En dan, wanneer al die bloemen in hun kracht zijn, dan kunnen we die boeketti over de hele wereld verspreiden. En daar hoeven we ons niet meer te schamen. En je hebt wat. Af en toe je zin toch. Maar laat me u niet op dat spoor brengen. Laat me u vandaag brengen op het spoor waarbij ik u verzoek om alles te doen wat in uw mogelijkheden zit. Om die ene bloem die naast u staat te versterken. Zodat die bloem andere bloemen kan versterken. En hoe doen we dat? Heel eenvoudig. In de volgende video kom ik erop. De bedoeling is dat we groeien naar elkaar en dat we Suriname Unite kunnen zijn, beste vrienden. Het gaat niet om het hebben, maar om het zijn. Ik zie u later. Paramaribo, groet u. Suriname Unite. If we don't unite, we're gonna lose every fight. We're gonna lose the fight. En we zijn geen verliezers. Tot later.